Joyce, goeiemorgen, is die trots geworden. Chabiken, en mijn eigen verzekering, ik is gelijk van voor en achter. Ik kom woensdag pad toe, op die wetlijn. En ik hoop, jou ganspins. Nou maar, Joyce, is zaterdagochtend niet buiten. Ons is diergedrama nog niet weggedraaid. Nie. Dat is een voorrecht. Hoe kan bij je voorrechten? Dat is hoe bij je wat vanmorgen weggedraaid. Maar ons is dus kan niet graag. Nou, Joyce, vandaag maken we een lekker wildspootje. Yes. Ons brengen een patse kant op die wetlijn. Kom aan, ziekels. Jouw ijster en daar gooi ik hulle in. Daar gooi ik hulle binnen die potten. Yes. Met mijn ei het ik lekker gebraai. En daar is mijn vleesje binnenkant. Zoals jullie kan zien, daar is mijn wildspootje. Hij is in die gang. Hij is 100% op die wetlijn. Nou maar, zoals jullie allemaal moest weten. Kort ou wildspootje. Net een lekker roosterbroodje bij. Maar ik zie dat verkies, ik ga erg nou. Ik las het niet vandaag. Ik ga maar rijstpad toe brengen. Yes. Nou, daar is mijn rijstpootje. Yes. Daar is mijn rijstpootje. Ik heb verkies, ik ga erg nou niet. Een wildspot kort een roosterbrood. Maar ik zie dat verkies, ik ga niet nou zo'n pad toe komen. Ik is vandaag op die gierling. En vandaag is het maar zo in elk geval zaterdag. Zo wil is nou nog voor 10 vieren staan. Maar ik hou van kook. Mijn pot moet net in die gangers. Yes. Joyce. Kom eens kijken. Hoe vorder onze wildspootje. Oeh, mijn leek. Hij komt pad 2 lekker. Staan erna. Nee. Hij is op die wetlijn. Hij is 100% op die wetlijn. Maar Joyce, als we aan die aardappels ingooien. Als we aan die aardappels patse kant toe brengen. Oeh, kom aan, ziekels, hoe is het nou? Als dat nou vlees is, dan gaat het bij je goed met mij. Kijk, dit is een vleespot, zo dat gaat bij je goed met mij. Daar is mijn aardappeltjes binnenkant. Aardappels moet net zacht koken. En there you go, Ziza. Mijn Joyce, right. Wat ga ik zo klein beetje spices aangooien? Rijstspijs. En ons pak te brengen. Ik zie nu die pot gaan pakken komen. Ik zal een beetje bleekpeper aangooien. Bleekpeper. Kom aan, wildspot. En weet jullie, ik zoek nog niet een mens bij mijn property. Hierdie pot wil ik alleen pakken brengen. Een beetje vinnetje. Of vinnetje. Of vegetine. Yes, het is zo'n klein beetje. Right. Dan Joyce, gaan we daar een lekker tomatiepasta gaan ik ingooien. Staan daarna bij die wals. Maar Joyce, ons gaan we daar een, yes, ons gaat varen in die wildspot gooien. Tomatiepasta. Zoals jullie kan zien met Joyce, ik heb hem klaar patse kant toe gebracht. Tomatiepasta heb ik in die kopje gegooid. Mijn mengsel gedaan. En dan gooi je hem aan. Kom aan, ziekels, jouw ijster. Jouw groot machine. Daar zei. Ik ga net zo'n klein beetje zout ook ingooien. Het is zout ingegooid en zo. Ik moet mijn zoutpak brengen. En ja. Die pot ligt van mij klaar. Je gaat een pak toe komen. Nee, hij komt klaar. Hij ligt al klaar. Je gaat wat links toe komen. Want we gaan niet te kwijt om horen. Die pasta moet nog zo dier koken. En ja. Leg die pot voor jullie, kom mijn pad toe. Als je op die wetlijn. Joyce, die lekker kom mijn pot pak zijn kant op die wetlijn. Oh, kom aan, ziekels. Kijk eens, het bij vlees komt. Dan gaat het goed met mij. Ja, daar is hij. En daar is mijn rijstpot. Kijk, ik heb hem weer uit mijn hart gemaakt. Hij is weer op die wetlijn. Maar Joyce, jullie met jullie een dagje geniet. Bij mij gaat het over zaterdag, zondag, maandag of dinsdag. Ik kook elke dag. Zo lijkt mijn pot. Kom aan, ziekels, jouw ijster.